Goedendag mensen, leuk dat jullie kijken. Vandaag gaan we weer een auto in elkaar zetten. Dit keer niet eentje van Tamiya, maar dit keer eentje van Serpent. Serpent is heel erg bekend tussen de racers, dus dit is echt een competitieauto. Een on-road competitieauto. Dus deze gaan we in elkaar zetten. Hier zit nog geen kap bij, maar wel hebben we de ESC en de motor hierbij zitten, dus die kunnen we wel plaatsen. Maar laten we maar eerst de doos open gaan maken. Eens kijken hoe de doos open gaat. Zo schuiven denk ik. Ja. De ESC kunnen we even apart zetten. Oh, ik heb hem verkeerd om, zie ik. Kijk. Allemaal van carbon. Mooie stickers. En een pas, zie ik. De dempertjes. Shock oil. Eigenlijk ook een beetje hetzelfde allemaal als bij Tamiya. Alleen, ja, deze is iets prijziger. Want hier zit ook allemaal carbon bij. Dit is voor de aandrijving en ik denk het stuurmechanisme, denk ik. Wat aandrijving en stuurarmpjes, denk ik. Hier nog meer aandrijving. Oh ja, ik zie dat dit is een baldiff. Super vet jongens, echt. Want hier zit wel veel, ook nog plastic, maar ook wel veel stalen spulletjes tussen. Dus het is wel net iets, ja, beter zou ik zeggen. Maar goed, ja, dit is ook een andere prijscategorie. Dus daar kun je ook niet anders van verwachten als je het vergelijkt met Tamiya. Want met Tamiya kun je natuurlijk ook qua prijs kun je hem ook net zo gek maken als dit. Alleen ja, hier zit natuurlijk geen kap bij en geen banden. Geen ESC en ook geen motor. En dat is natuurlijk bij Tamiya wel. Ja, nou ja. Nou, ik heb alle nummers van 1 tot en met 8 heb ik even uitgelegd. Het zakje shock, diff en DSC, die zit er ook apart. Er zit alleen geen beschrijving bij, dus die heb ik even opgezocht op internet. Dus ik moet alles met mijn telefoon eventjes doen. Dus dan kan ik in ieder geval wel gewoon door. Maar bij 1, dan begin ik in ieder geval met de diffs te bouwen. Dus dan moet ik het diffzakje bij hebben, die heb ik net opengemaakt. Dan kan ik die in elkaar gaan zetten. En daarna gaan we naar step 1. Dus even kijken hoor, wat dit is. Oh, nog meer diffs. En de baldiffs. Oh nee, baldiffs niet. Gewoon de diffs. Ja, voor en achter. Nou, laten we die maar eens in elkaar gaan zetten. Ik dacht net dat het 2 differentials waren, maar het is natuurlijk maar 1. Want dit is een front-wheel drive. Begrijp ik. FWD. Dus ja, dan is het een front-wheel drive. Dus dan heb je maar 1 differential. Laten we eens kijken hoor. Kijk, alles doe ik met mijn telefoontje. Maar goed, het is wel duidelijk. Want ja, het is het enige is dat je het materiaal niet op het plaatje kunt zetten. Maar dat moet geen probleem zijn. Het is alleen eventjes zoeken wat je nodig hebt. Kijk, dit ringetje moet erop. En dan moet er een busje in. Hoe krijg ik die erin dan? Nou, dat is een goeie.
bak, ja. Daar komt tot nooit meer bij. Dus dan vergeet ik iets. Want hij valt dan daarop. Ik heb maar eentje nodig. Dan de brede. Nou, ik zie het al. Het rubber moeten we hier heel erg goed erin duwen. Dus eigenlijk ook logisch dat hij hem goed afsluit. Dan kunnen we het brede ringetje plaatsen. Kijk. En dan zouden we het afsluitbusje erin kunnen plaatsen. Kijk. Daar zit hij. En dan kunnen we deze van de diff. Hey. Ik zie hier dat dit is allemaal voorgeprepareerd, alleen ik zie nog een stukje plastic. Dat wil je echt niet in je diff hebben. Om er wel tegen wat is dat deze diff ook van plastic is. En niet van staal. Ik had eigenlijk wel. Ik zou wel denken dat hier eigenlijk wel stalen diffs in zou gaan. Dan weet ik niet of die nou goed eroverheen valt. Volgens mij zo te voelen niet. Ik weet niet. Dan kunnen we het kleine tandwieltjes erop zetten. Het is wel een beetje hetzelfde als Tamiya, zo bouwt Tamiya ze ook. Eigenlijk bijna hetzelfde, alleen deze is ietsjes groter. En hier moet je ook nog de stalen revetjes overheen schuiven. Ook dit is ook weer van plastic. Nou, kom op. Nou, kom blijven een beetje zitten en luisteren. Zo. Zo. Dan kunnen we deze voorzichtig erin schuiven. En die draait mooi. Dat is het teken dat hij goed zit. Dan gaan we de disc vellen. Ik heb alleen geen handschoen aan, maar goed, ja. Het is even niet anders. Het is een beetje gaan lekken in de verpakking, zie ik. Dus er is een beetje uitgelopen. Dus hij is niet helemaal dicht waarschijnlijk. Nou, dan zijn mijn handen zo vettig dat ik hem niet open krijg. Dan maar zo. Een doekje pakken. Nou, ik ga dit gewoon even met mijn vingers doen. Dan komt dat straks wel weer goed. Zelf persoonlijk zou ik er eerst ook nog van tevoren nog even vullen. Want dan
zit hij gewoon lekker goed gevuld. Zo. Nou, die is goed gevuld. Dan kunnen we hem dicht gaan maken. Ik ga even terug naar 1.2. Die heb ik overgeslagen. Maar die is eigenlijk hetzelfde als nummer 1. Hier kunnen we alleen makkelijker bij. Het rubbertje weer eroverheen. Een busje om hem te vergrendelen. Deze is zo goed als even veilig zetten. Dan kan hij erop. En dan kunnen we hem daarop plaatsen. Dan hebben we DEC. Wel goed dat je dat met dit pakket gewoon stap voor stap alles kan afwerken. Dus niet dat je alle zakjes hebt gesorteerd en dat je uiteindelijk van alles wel elke keer eentje moet hebben. Dat is zo verwarrend. En dit zijn hele kleine onderdelen. Moet wel heel voorzichtig mee zijn, zie ik. Als ik deze laat vallen, dan ben ik ze echt kwijt. Eigenlijk is dit gewoon de aandrijfas die we in elkaar gaan zetten. Het zijn alleen ja, nou allemaal kleine onderdelen in plaats van één onderdeel. Dat is eigenlijk ook wel leuk, alleen wel wat prielwerk zie ik. Want ja, al die... Je ziet wel, ik raak alles zo kwijt denk ik. Maar goed. Ja, laten we hier maar mee beginnen. Ik zal er eentje in elkaar zetten. En dan, als het gelukt is, dan laat ik hem wel zien. Nou, zo ziet hij eruit. Ik heb op een gegeven moment maar een pincetje gepakt om die e-clips die hier tussen zitten, om die borgpennetjes. Oh, ik heb geen zoom op mijn GoPro. Maar die heb ik op een gegeven moment dus met de pincet maar gezet. Want ik kreeg ze met mijn eigen vingers in ieder geval niet te pakken. Maar ja, ze zitten. Hier zijn kleine lagertjes en dan geborgd met de e-clips. De kleurencombinatie vind ik sowieso wel gaaf. Met het goud en het bruin. Ja, wat is het? Taupachtig. Super vet. Nou mogen we zak nummer 1 open gaan maken. En dat is... even kijken. Dit is de ophanging voor de voorkant, zie ik. Dus deze kunnen we in elkaar gaan zetten. Nou, dan moeten we deze busjes draaien hier in de draagarm. Dit is allemaal, die draagarmen zijn van kunststof, hard kunststof. Voelt goed, kwalitatief. Zo, die andere nog. Nou, dit zijn de draagarmpjes voor achter. En deze voor voor, die zijn iets kleiner, zoals je ziet. Dan kunnen we de body gaan pakken. En dan kunnen we ze daarop gaan schroeven. Ik zeg body, maar ik noem eigenlijk het chassis bedoel ik eigenlijk. Het chassis van carbon, die gaan we nou openen. Even kijken, wat moeten we nu doen? Nou ja, deze hebben we niet nodig.
kant. Zoiets dan. Het is, balletjes krijg je normaal gesproken zo met je hand er niet in, dus ik gebruik eventjes een schroevendraadje. Dan hou ik hem gewoon hierboven. 1, 2. Zo. Anders krijg je ze echt niet in. Dat is maar goed ook, want dan komt hij hier ook niet zomaar eruit. Nou, ik zat eerst even te klooien, maar ik heb nou een manier gevonden dat het wel wat makkelijker is. Deze clipjes moeten er tussen. Die doe ik er nou al van tevoren tussen. Ik zat net allemaal te klooien langs de onderkant, alleen ja, je kan deze ook gewoon langs de bovenkant erop draaien. Zo. Het is allemaal net iets meer prilwerk dit van Serpent, maar daardoor maakt het ook al wat leuker. Dat zeg ik wel, dan kun je dan zo opdraaien, maar dat gaat dus ook niet. Ik haal de clippers weer even af. Nou, dan doe ik het weer anders. De 2 mm. Draai ik wel eerst even vast. Dat ik nog wel genoeg ruimte heb. Die draait al mee, zie ik. Zo. Dan doe ik de clipjes maar even met de pincet pakken. Als je zelf niet veel geduld hebt, dan zou ik hier in ieder geval niet aan beginnen. Ik heb zelf wel veel geduld, alleen soms loopt het bij mij ook al even mijn spuigaat, mijn spuigaat uit. Als het niet gelijk in één keer wil lukken, net als nou. Ja. Nou, ook de achterzijde is klaar. Dan gaan we naar de volgende stap. Nou, gewoon deze beugels plaatsen aan de voorzijde. En dat doen wij ook aan de achterkant. Ik ga ervan uit dat de streepjes naar buiten moeten voor het afstellen. Nou, laten we die eens vastzetten. Een schroefje doe ik aan de schroeven draaien, steek hem iets door. Kan ik hem vastdraaien. Gaat hij al? Ja. Doe ik eerst de andere erin voordat ik hem helemaal vastdraai. Anders moet ik helemaal over de carbon gaan schuren en dan krijg ik allemaal krassen erop. Ja, dat willen we nou nog niet hebben natuurlijk. Kijk, zodra deze dan raakt, dan kun je hem een tikje geven. Wat niet staat aangegeven is dat je Loctite moet gebruiken. Maar dat ga ik toch maar wel voor de zekerheid doen, want ja, het is toch metaal op metaal. Zodat te zien dat het allemaal los trilt. Ik pak gewoon blauwe Loctite, klein druppeltje maar. Zo even voor jullie beeldvorming.
Zo ziet hij op het moment eruit. Het is nog niet veel, maar het begint in ieder geval wel ergens op te lijken. Nou kunnen we zak 2 open gaan maken. Dit zijn de wheel hubs en de bovenste ophanging. Dit hebben we in ieder geval nodig om de achterarmsteuning te maken. Deze ga ik ook in elkaar zetten en dan laat ik jullie zo meteen in ieder geval weer zien hoe het eruit ziet. Nou, zo ziet het eruit. Staafje zit er doorheen en geborgd aan de bovenkant. En die gaan we aan de andere kant ook zo maken. Deze spacers moeten er nog tussen, dus ik had hem weer losgemaakt en dan naar achter geschoven. Spacers tussen en dan vastdraaien. Deze onderdelen hebben we weer nodig voor de wheel hubs, dus die komen hier tussen. Dan komt waarschijnlijk de aandrijflijn hier tussen te staan, dus die gaan we nou in elkaar zetten. Doe een staafje tussen. Dan moet deze erop vallen. Dat is de wheel hex, als ik dat goed zeg. Dus we kunnen hier dan borgen. Zo. En die zit vast. Dat is deze dan. Nou, zo ziet het eruit. Dus ook weer niet te vast gedraaid. Dan blijft ze nog een beetje soepel. Dan gaan we naar stap 8. En dat is de... Even kijken, dit. Zo. Dat is de wheel hubs. Die gaan we aan elkaar vastmaken. Aan dit gedeelte. Dit gedeelte komt vast. En hier zit wat speling in. Deze komt aan de achterzijde. Of aan de onderzijde bedoel ik. Kijken welke we ook hebben. 2 mm. Ja. De laatste 2 schroefjes. Nou, kom. Nou, de achterkant is zover klaar. Nou gaan we naar de volgende stap en dat is aan de voorzijde. Gaan we een zakje nummer 3 openen. Aandrijving, wat lagers. En de armen voor de voorzijde. Een lagertje nodig. Ik denk dat de grote lager is. Deze. Die moeten we hier overheen schuiven. Even goed erop drukken. Ik weet niet of die nou echt goed erop zit, volgens mij wel ja. Ja, want er zit nog een ringetje tussen. Aan de andere kant doen we dat ook. Aan de andere kant moeten we eerst een lager doen. Dan valt er iets van een ringetje of zoiets ertussen. Oh, dat is deze. Dit ringetje. Die moeten we aan de korte kant. De hoedje aan de korte kant hier tussen doen. En dan krijgen we deze stervormige. Die moeten we eroverheen doen dan.
Zo, kijk. En dat doen we ook aan deze kant. De ster volgen. De grove kant naar binnen. Kijk. Die zit. Dan vermoed ik dat dit zo moet vallen. Yes. Alleen dan moeten we de V-snaar, die moeten we even uit elkaar halen. Die moeten we er ook tussen doen, want anders krijgen we er natuurlijk niet meer tussen. Zo. Dan kunnen we de aandragers erop zetten. Die duwen dan volgens mij ook gelijk die aandrijving naar beneden. Waardoor die beter gaat zitten. Even de juiste schroefjes pakken. Hier heb ik maar 2 maten. Maar nu moeten we de M3 bij 10. Dat is deze. Beetje Loctite erop. Als die wil komen. Yep. Daar is die. Deze nog niet helemaal vastdraaien voordat we die andere doen. Nou, zo zit de aandrijving. Nog even checken dat dit in ieder geval soepel loopt, want als hij dat niet doet, dan zit hij in ieder geval niet goed. Deze zit wel goed. Nou gaan we de ophanging plaatsen. Bij het plaatsen van de armsteuntjes moet je even goed opletten, want hier zit ook wel wat verschil in. Zie je dat? Dit staat iets meer naar achteren. Dus moet je even goed op tekening kijken hoe die moet komen te staan. Deze moet als het goed is even kijken hoor. Zo. Dus hier zo steekt hij nog iets door. En dit is dan de voorkant. Dan plaatsen we hem zo ertussen. Nou, die zitten. Dan kunnen we hier ook weer de wheelhubs op gaan zetten. Nou, de wheelhubs. Even kijken welke ik nou heb. Ik heb nou rechts vast. Ringetjes. Oh, ik heb wel links vast. Links heb ik vast. Nou, ja, links. Ringetjes erop. Lekker van aprilwerk allemaal. De cup erop. Hopen dat die ringetjes niet vallen. Zal waarschijnlijk wel. Ringetje weer terug. Zo. Ringetje terug. Schroefje erin. Maar ook. Dan kunnen we tenminste die ringetjes niet weggaan. Zo snel vastdraaien. Dan zitten we er maar net in. Zo, dan kan ik hem nou in ieder geval goed vastdraaien. Eerst even die andere voordat ik hem helemaal vastdraai. Zo, deze ook nog een slagje. Zo. Dan kan deze hier, begrijp ik, of niet? Ja. Zo.
Hier gaan ook 2 schroefjes in. Deze een klein beetje vastdraaien. En die andere. Nou, deze zijn klaar. Dan kunnen we ze nou op de auto plaatsen. Even kijken welke wat is. Dit is links, staat erop. Dit is rechts. Deze moet ik straks ook niet vergeten terug te gooien, want anders zit hij vast natuurlijk. Deze gaat hierin. En dan gaan diezelfde ringetjes hier weer in. Dan heb ik volgens mij deze grote rug op de 2,5 mm. Nou, die zit. Dan kunnen we een asje erin doen die we in het begin hebben gemaakt. Die zouden we hier doorheen moeten kunnen halen. Dan moet ik ook nog een lagertje doorheen doen, denk ik. Oh ja, eerst een lagertje natuurlijk. Dat is ook wel logisch. Deze kant een lager. En aan de andere kant een lager. Zo. Kunnen we hem er doorheen plaatsen. Zo ja. Even spieken. Ja. En dan kunnen we hier het busje doorheen halen. Oh. Nou, dat ging net goed. Want hier zo heb je echt overal maar één onderdeel van. Dus hier moet je echt niks van laten vallen eigenlijk het liefst. Zo, een busje een beetje in het midden houden. Doen we snel hem eroverheen. Zo. Nou, die zit. Klein schroefje zoeken. Deze doe ik geen Loctite op. Want deze klemt sowieso op. Zo. Dat is 1. Gaan we nou naar zak 4. En dat is stap 12. Gaan we de aandrijving monteren. Ik heb zelf nog geen stuurservo, dus die stap gaan wij overslaan. Mocht ik de stuurservo nog binnenkort hebben, dan kan ik die naderhand er altijd nog tussen plaatsen. Laten we eerst dit maar gaan doen. Zo. Nou, ik ga alles een beetje bij elkaar rapen en dan gaan we hem gelijk monteren. Stuurmechanisme. Dus het asje al. Hier zit de lager. Nou, in elkaar gezet. Hier komt eigenlijk de stuurservo te staan. Maar die heb ik dus nou niet. Dus die kan ik naderhand plaatsen. Nou gaan we deze op het chassis plaatsen. Nou, zo ziet hij eruit in ieder geval. Kijk, alles beweegt. Soepel. Hier blijft het hangen. Nou, ziet er in ieder geval tof uit.
Nou, we hebben al heel wat gebouwd. Voor de volgende keer wil ik in ieder geval het stuurmechanisme hier zo gaan aansluiten. En het zou in ieder geval ook mooi zijn als we dan ook een stuurservo hebben die hier tussen past. En dan kunnen we ook verder gaan met de motor en de ESC aansluiten. Ook de bandjes moeten we nog hebben. Die hebben we ook nog niet. Dus die moeten we ook eventjes nog aan gaan schaffen. Dan kunnen we gelijk alles in één keer gaan aansluiten. Voor nu weer bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Down, down.